Midden in de Utrechtse wijk Kanaleneiland ligt het jongerencultuurcentrum Galekop. We hebben hier een rapgroepje van jongens rond de 12 jaar. En die noemen zichzelf de Railschoppers. En het eerste nummer dat ze hebben, waar ze mee hebben opgetreden is Dit is wie we zijn. En in dat nummer zie je eigenlijk echt de opposite van het woord railschoppen. Of van wat de meeste mensen denken over deze jongeren. En, want zij geven echt een beeld van hoe het er wel aan toe gaat hier in de wijk. En echt een heel ander beeld dat de media eigenlijk schetst. En dat is het beeld van werkeloosheid en criminaliteit. 76% van de bevolking is van niet-Nederlandse afkomst. Er wonen 46 verschillende nationaliteiten door elkaar, maar het merendeel heeft een Turkse of Marokkaanse achtergrond. En al die verschillende mensen willen laten zien dat het ook anders kan. Ja, wij zijn een multiculturele organisatie en via deze weg willen wij laten zien van wat voor cultuur hier sowieso in de wijk, wat voor cultuur hier leven. En laten zien wat ze in huis hebben. En natuurlijk moet het dan ook echt de ontmoetingsplaats zijn van vele buren. Buren kunnen dan hier allemaal terecht en die leren elkaar kennen, die leren het centrum kennen, maar die leren ook elkaars cultuur kennen. Hier komt een muziekstudio. Mm-hmm. En echt met de muren geïsoleerd. En de jongeren kunnen hier dan repeteren. Zolang het maar tussen de 12 en de 25 is. Ja, oh ja, dat is jullie. Dat is de doelgroep, ja. Dat is de doelgroep, ja. Hier wordt danslessen gegeven. Aha. Kijk, bij ons staat talentontwikkeling centraal. En jongeren die hier komen, die komen hier niet om gewoon te chillen of zo. Die komen echt om wat te leren. Keukentje? Ja. Eind 2007 zijn we eigenlijk gestart. En het heeft ons wel tijd gekost om het allemaal te laten groeien. Vooral omdat het voorheen echt een buurthuis was. Dus jongeren die komen hier binnen. En dan krijgen ze nu ineens een workshop of een cursus voorgeschoten. Dan hebben ze het van, hé, ik wil gewoon tafelvoetballen, ik wil gewoon chillen. Dus wat dat betreft was het wel eventjes een grote en zware klus om die jongeren bewust te maken van wat er nu hier gaande is. En we merken wel dat steeds groeit. Je ziet bijvoorbeeld een workshop waar dan in het begin 3 jongeren op afkwamen, is doorgegroeid naar een groep van 15. En, mond tot mond reclame. Ja, sowieso mond tot mond, maar ook gewoon de website, ook de folders, ook de evenementen. De evenementen die maken het helemaal compleet. Kortom, er gebeurt veel. Sterker nog, Kanaleneiland staat tweede op de lijst van Nederlandse stadswijken met de meeste bewonersactiviteiten en initiatieven. En openlijke discriminatie op straat komt bijna niet voor. Discriminatie, dat wordt hier niet geaccepteerd wanneer we zien dat iemand de ander discrimineert. Dan maken wij de afweging van gaat hij eruit of gaan we er even mee praten. Maar ook daarnaast in die lessen die ze hier volgen. Die lessen die doen ze samen. En dan heb je verschillende culturen die hier samenkomen. En onbewust krijgen ze ook zeg maar, respect en discipline. Dat krijgen ze allemaal mee. En het is niet zo van vandaag gaan we respect behandelen of zo. Maar het is wel iets. Hier binnen moet je gewoon respect hebben tegenover elkaar. De moslims en de islam zijn voor veel mensen vaak synoniem met terrorisme en geweld. Heb jij hier het gevoel, zitten hier veel jongeren die toch in de laatste jaren geradicaliseerd zijn? Nee, in Kanaleneiland heb ik niet dat idee. En als je dan bijvoorbeeld bij een vrijdagsgebed bij de moskee hier bent en je ziet jongeren in een gewaad of met een baard lopen en dan wordt dat beeld al heel snel geschetst van radicaal. Maar dat is in mijn ogen niet het geval. Is dat onkennis? Ja, dat is onkennis. Dat is zeker onkennis. En speelt nou religie ook een rol in de omgang met elkaar, voor jouw gevoel? Hier in het centrum? Mm-hmm. Nee.
Jongeren dragen wel een religie mee, maar het is niet dat ze de religie hier uit of zo. Hier zijn ze gewoon jongeren en hier volgen ze gewoon de workshop zoals die bedoeld is. Dus ook zijn ze moslim, ze gaan hier niet 5 keer bidden? Ze gaan hier niet bidden, nee. En dus vind je dat je dat eigenlijk altijd daarmee rekening moet houden en dat overal zou moeten aanbieden in Nederland als je iets organiseert, ook voor moslims? Of wat zijn jullie regels dan waar je mee rekening houdt? Nee, kijk, betreft de religie, daar hebben we geen beleid voor geschreven of wat dan ook. Maar wanneer er bijvoorbeeld een jongere, we zijn nu best makkelijk wat dat betreft, als hier iemand naar ons toe komt en zegt van hey, ik wil even gaan bidden, mag dat, dan zullen wij geen nee zeggen. Kijk, en heb je een kamertje waar die dan hebben wij hier wel een ruimte waar ze even kunnen bidden. Maar het gebeurt niet, begrijp ik. Het gebeurt niet. Nee. Nee. En thuis, tot nu toe. Ik bedoel, thuis hun ouders, daar is dat waarschijnlijk nog wel aan de orde, of niet? Ja, ja, zoals als ik kijk naar mijn eigen. Want dat is jouw achtergrond? Ik ben moslim, ja, islamitisch. Hoe werkt dat dan? Hoe gaat dat? Ja, ik bid. Ik bid 5 keer per dag en dat doe ik thuis. En hier op je werk? Nee. Misschien een schietgebedje wanneer iets dreigt te mislukken. Maar het is geen must, zeg maar. Je hebt ook niet het gevoel, dat moet dan als ik hier zit, dat ik toch dat Nee, ik haal het in. Ik haal het in zodra ik thuis ben. Oké, en dat botst ook niet met je verder met je gevoel van hoe je hier als Nederlander leeft? En nee, absoluut niet. Dus dat kan heel goed samen? Ja, dat kan zeker goed samen. Ja. Collega's weten dat ik moslim ben. Ja. Die respect is er sowieso. Ja. Dus jij bent zelf wel gelovig? Ik ben gelovig, ja. Doet het ertoe als je dit werk doet dat je gelovig bent? Nee, dat doet er niet toe. Nee, zeker niet. Ik denk wel als je echt direct contact hebt met die jongeren, dat het soms, in sommige gevallen, natuurlijk niet alle gevallen, soms wel handig is dat je dezelfde achtergrond hebt. Want er zijn jongeren die gewoon, die moet je op een gegeven moment gewoon in eigen taaltje aanspreken en dan houden ze op met klieren of wat dan ook. Dus wat doe je dan? Noem eens een voorbeeld. Hoe werkt dat? Ja, dan op een gegeven moment dan praat ik gewoon in het Marokkaans tegen die jongens. Van, hey, luister, een beetje respect, kom op. En dan gebeurt er iets bij die jongen, iets wat hij misschien thuis ook hoort en dan. Als je nadenkt over een nieuw wij in Nederland, heb je het gevoel dat wij een nieuw wij nodig hebben? Nodig hebben, dat zeker. Daar ben ik mee eens. Waarom? Ja, omdat je nu nog steeds wij-zij hebt. Hetze. Hm. En ik heb liever metze dan hetze. Kijk, dat is een mooie motto. Ja. Dus ja, echt hokjes, dat is wat ik nu zie. Ja. Dus wat dat betreft vind ik, dat mag er zeker komen. En wat vind je dan, als je 3 begrippen zou noemen die daarvoor heel belangrijk zijn, wat zou je dan zeggen? Drie begrippen die belangrijk zijn voor een wij. Mm-hmm. Ja, respect. Multicultureel, dus en vertrouwen. Vertrouwen in de toekomst, maar dat mensen ook op een gegeven moment in zichzelf gaan vertrouwen. En elkaar. Die krijgen jullie niet mee. Moet ik ze even alleen maar uitgaan? Ja? Alle mensen werden Brüder. Met zo'n ringtoon moet het wel goed komen. Hallo.